De verf komt los bij het verwijderen van de schilderstape en dit wil je niet hebben tijdens het schilderen. Daarom geef ik je 3 simpele tips om dit te voorkomen en te herstellen. Wil je dit leren? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Wijzernol, ook te vinden via social media. Wijzernol, voor het beste schilderwerk. Ja, dit is gewoon super balen als je gaat schilderen en jij hebt dit soort problemen ook. Nou, ik ga je vandaag 3 tips geven hoe jij dat voor elkaar kunt krijgen, dat jij niet met dit soort problemen vast hoeft te lopen. Nou, tip nummer 1, wat je moet doen, is altijd zorgen dat je ondergrond goed voorgestreken is. Als jij de muren hebt laten stukken, of je hebt het zelf gedaan, of bijgewerkt hebt met gips en je hebt de muren geschuurd, dan moet je altijd zorgen dat je voorstrijk voor zuigende ondergronden op je ondergrond doet, omdat er altijd een laagje tussen zit van stof of wat dan ook. En dan trekt die verf te snel erin, of hij ligt eigenlijk erbovenop en dan gaat hij loskomen. Ja, dit is belangrijk dat je dit gaat onthouden, want anders ga je met dit soort problemen rondlopen. Het kan zijn dat jouw muren al een keer ooit geschilderd zijn. En dan krijg ik heel vaak de vraag van, moet ik dan die muren nog steeds voorstrijken? Nou, dan moet je even op testen. Doe je hand even eroverheen. Als je ziet dat je handen de kleur krijgen van die ondergrond, dan weet je dat die ondergrond niet goed vast zit. En moet je die muren gewoon gaan voorstrijken. Zijn je handen nog helemaal mooi schoon? Dan weet je gewoon, die verf zit er goed op, voor zover je het kan zien op dat moment. En dan kun jij vervolgens die muren gaan schilderen. Of je doet er even een plakband op, trekt even aan die plakband. Als je de ondergrond meetrekt, dan heb je misschien een probleem. Dan moet je gaan kijken, waar zit er nog veel meer los. Maar heb je dit soort gevallen niet, dan kun je gewoon rustig de muur gaan voorstrijken. Maar ga jij dus een muur die dan gestuukt is, ga je die schilderen, strijk hem altijd voor met voorstrijk voor zuigende ondergronden, om dit soort problemen te kunnen voorkomen. En dan zul je ook zien dat je eigenlijk van daaruit je basis veel mooier kan opbouwen. Je eerste laag kan je eventueel een klein beetje verdunnen met water. Maximaal 10% water. En dan breng je dat aan. Dan kan het goed in de ondergrond nog verder intrekken. En dan kun je van daaruit dan je tweede laag aanbrengen. Ik krijg waarschijnlijk daar ook vaak de vraag, kan ik dan de voorstrijk in de latex doen, daarmee verdunnen en dan die muur gaan doen? Dat is mogelijk, alleen ze hebben natuurlijk ook vanuit de fabrikanten wel eens die metingen gedaan. En dan zie je dat die voorstrijk die dan in die latex vermengd is, dat het kan zijn dat je op de ondergrond bepaalde plekken betere zuiging hebt dan andere gedeeltes. En dan zie je dus dat er niet overal egaal voorgestreken is. Terwijl het eigenlijk die voorstrijk wel in je latex zit. Dus ik zelf geef altijd de grootste voorkeur om de voorstrijk voor zuigende ondergronden altijd eerst aan te brengen, gewoon zoals die is. En je hebt ook een voorstrijk met gepigmenteerde kleur erin, dus dan is die al licht of wit. Geef ik ook weer wederom niet de voorkeur aan. Het kan wel, maar ik geef je alleen het advies aan waar mijn voorkeur naar uitgaat. En dat is gewoon een voorstrijk die gewoon als een melkachtig product breng je aan. Die is transparant en als dat helemaal aangebracht is, dan laat je dat goed drogen. En dan kun je van daaruit je latex gaan aanbrengen en zo bouw je hem op. Tip nummer 2 die ik je mee wil geven is, als je de tape aanbrengt, dat je die tape echt alleen aandrukt op de rand waar die lijn moet komen. Niet te veel over de hele gedeelte aandrukken, maar alleen op die lijn. En dus moet je ook rekening houden dat je die tape niet de allerbreedste tape op gaat aanbrengen, want je hebt dan veel meer oppervlakte waar die dus een schade kan aanbrengen. Meestal gebruik ik de 24 mm, dat is wat smallere, die verkoop ik dan ook. En die kan je dus daarop aanbrengen. En dan heb je gewoon een bredere oppervlakte. En dan druk je alleen maar op die rand aan. En dan heb je de minste druk op die ondergrond. Waar je dus zeker aan moet denken, is dat die ondergrond goed droog moet zijn. Heel vaak zie ik dat ze bijvoorbeeld in de ochtend de kleur aanbrengen. Laten we even zeggen de lichte kleur. En dan in de middag denken ze, oh hij is al droog. Ze brengen de tape aan en proberen de donkere kleur aan te brengen. Maar je moet even goed in gedachten houden. Als je een woning aan het doen bent, dan ontstaat er heel veel vocht in die ruimte. Misschien zie je dat niet altijd weer terug. Misschien zijn je ramen niet helemaal beslagen en denk je, oh het is gewoon goed droog. Maar over het algemeen merk ik
dat er nog best wel wat vocht zit in een ruimte. En als die muren dus vrij vers zijn en jij brengt dus de tape aan op een muur die nog niet goed uitgehard is, dan ga jij zeker dit soort problemen krijgen, ook als je hem al voorgestreken hebt. Omdat namelijk die verf oogt als droog, maar hij is nog niet doorgehard. En daardoor trek je hem van de ondergrond los. Dus wat ik heel vaak doe, is als ik weet dat ik al 2 kleuren ga doen, dat ik de delen waar ik straks de tweede kleur op aan moet gaan brengen, dat ik die delen sowieso al klaar heb, zodat er gewoon 1 of 2, misschien wel 3 dagen ertussen zit. Zodat ik zeker weet, als ik dan de tweede kleur aan ga brengen, dan gaat dat veilig. En nou zal de vraag natuurlijk zijn van, kan je dat dan nooit doen? Natuurlijk kan je dat wel doen, maar ik geef je alleen de tips aan op basis van, wil jij de grootste ellende proberen te voorkomen, dan kun je hiermee in je planning al rekening houden dat je ervoor zorgt dat je al vooraf die tape, wanneer je die gaat aanbrengen, dat je die muren al goed droog hebt. En dan weet je gewoon voor jezelf van oké, als ik toch al een week bezig ben of 2 weken, dan zijn die dingen in ieder geval al droog. En dan kun je daar in jouw planning daar voldoende rekening mee houden dat je weet van nou, schade zal in ieder geval hierdoor verminderd worden. Dus dit zijn belangrijke punten om daarin mee te nemen. Dat je ondergrond goed droog moet zijn, zodat je eigenlijk dit soort problemen kan elimineren. En zo'n tape die je dan aanbrengt, zou ik, als je die muren 2 keer moet doen, want je gaat nu bijvoorbeeld een donkere kleur aanbrengen, dan druk je hem licht aan, je kan hem schilderen, laat je hem even drogen. En als je dan een tweede laag gaat aanbrengen, dat je in de natte toestand, zoveel mogelijk in de natte toestand, de tape dan pas eraf gaat halen. Dat je niet die tape helemaal laat drogen. Kan wel, weer wederom geef ik je een tip om dat te doen nog in de natte toestand. Want daarmee zul je ook zien dat je dan, die tape wordt net even weer wat week. En dan haal je hem wat makkelijker eraf. Ik krijg wel altijd de vraag van mensen dat ze zeggen van, ik heb een latex erop gezet en ik heb deze handelingen gedaan en toch heb ik de problemen erin. Nou, als eerste kan ik niet altijd van alle latexen wat zeggen van, oh daar komt het door of dit is het probleem eraan. Wat belangrijk daarbij is, ik gebruik zelf altijd de Wijseltex mat van Wijsenol. Deze verf heeft gewoon een hele goede structuur erin. En als jij dus dezelfde type verf gebruikt als dat ik gebruik, dezelfde handelingen doet en dezelfde tijd ertussen geeft, dan kan ik je zeggen dat je daarmee echt de grootste problemen gewoon geëlimineerd hebt en dat jij het netjes voor elkaar krijgt. Alleen belangrijk daarbij is, koop niet een goedkope latex waar je voor 10 euro 10 liter latex hebt, want dat is vragen om problemen voor nu en in de toekomst. En als je de Wijseltex mat van Wijsenol erop aanbrengt, het mooie daarvan is dat deze ook in te kopen is in grote hoeveelheden, maar ook gewoon in liter verpakkingen. Dus soms moet je een keertje een deel bijwerken, omdat er misschien vlekken op zitten of wat dan ook. En dan kun je met deze latex mooi al die dingen bijwerken. Hoef je niet hele grote hoeveelheden in te kopen. En voor jezelf is dat dus natuurlijk handig om later wat dingen bij te stippen als je dat nog een keer nodig moet doen. En kan je nou heel veel waarde uit deze video's halen? Gun me dan alsjeblieft zo'n duimpje omhoog, want daarmee help je mij weer mee. En met al jouw duimpjes kan ik weer nieuwe video's blijven maken. Dus doe die duimpjes omhoog als jij meer video's wil zien. Als je nou buiten de muren gaat doen, dat kan dus ook, dan heb je eigenlijk andere handelingen nodig. Ook andere type verf. Wijsenol heeft daar hele goede types voor waar je binnen de Wijseltex mat voor gebruikt, moet je niet buiten gaan aanbrengen. Daar heb je weer andere types voor. De Wijselplex bijvoorbeeld. En zo heb je daar ook andere behandelingen nodig. En die wil ik je best een keer geven. Dus als je daar meer over wil weten, laat het dan even hieronder in de reacties weten of je dat een keer een video over wil zien. Want dan kan ik daar een keer een video over maken over de buitenlatexen. Hoe je die dus kunt aanbrengen als je buiten muren gaat doen. Hey, en als je hieronder ook in de eerste reactie kijkt en in de beschrijving, daar vind je een linkje naar mijn e-book. Als je deze zomer buiten gaat schilderen en je gaat de kozijnen aanpakken, dan zou het heel erg wijs voor jezelf zijn om voor €6,05 mijn e-book in te kopen. En daarmee help je jezelf om je schilderwerk gewoon naar een hoger niveau te brengen. Maar ik beschrijf daar heel veel fouten in, zodat jij deze fouten kunt voorkomen. Nou, ik ga door met tip nummer 3. En tip nummer 3
is dat je die tape die je net hebt aangebracht, dat je die op de goede manier eraf haalt. Als je die eraf haalt naar het gedeelte wat al droog is, dus in dit geval trek je hem naar de witte kant toe, dan zul je zien dat als dus die ondergrond niet goed is, dat je die ondergrond helemaal kapot trekt. En dat is natuurlijk jammer. Nou, meestal als ik je dan advies geef, bijvoorbeeld als je de ramen geschilderd hebt en je moet de tape eraf halen, dan trek je dat naar het gedeelte wat goed is. Dus eigenlijk naar het glas toe en niet naar het schilderwerk toe. Maar in dit geval, bij muren, werkt het net andersom. Als je de tape eraf haalt, dan trek je hem dus niet naar het gedeelte al wat droog is, wat je hebt afgeplakt, dat witte gedeelte. Maar dan moet je hem eigenlijk, zou ik zelf in ieder geval doen, naar het gedeelte trekken wat nat is. Met de wijsvinger druk je als het ware richting de muur toe. En je geeft hem met je linkerhand, met deze hand, geef je hem een stukje draai. Zie je? Dus ik duw hem, als je goed kijkt, met deze vinger richting de muur toe. En waarom doe je dat? Stel je nou voor dus dat je ondergrond inderdaad nog niet voldoende droog was, dat daar problemen aan zaten en je trekt hem dus naar de verkeerde kant toe, dan trek je de ondergrond kapot. In dit geval trek je hem naar de kleur die nog nat is. Als dan iets gebeurt, dan is die ondergrond dus gewoon nog nat en dan kun je hem namelijk nog gelijk bijwerken. Dat is je grote voordeel. Ik zeg dus niet dat het niet kan, dat je hem niet naar de lichte kant kunt lostrekken, maar ik wil je daarbij weer het advies geven. Probeer zoveel mogelijk problemen te voorkomen en trek hem dus naar het gedeelte wat al nat is. En dan kun je, als er dan nog een keer een lichte schade daarin plaatsvindt, dan kun je dat makkelijker sneller bijwerken. Hoef je niet zo lang te wachten en dan heb je dat netjes voor elkaar en dan heb je het minste problemen. Al met al, stel je nou voor dat je dan toch nog op een of andere manier problemen hebt erin, of dat je de lichte kleur in dit geval kapot hebt getrokken, dan geef ik je het advies, laat het helemaal drogen. Geef het dan nu echt de tijd om het goed te drogen. Daarna kun je het gedeelte wat gedaan moet worden, dat kun je wat bijwerken. Doe nog even licht nog een keer die plakband erlangs waar je die strepen wil hebben. En dan als je die strepen er netjes in krijgt, je hebt het gedeelte geschilderd, haal je die tape weer voorzichtig eraf. En dan heb je gewoon je ondergrond netjes bijgewerkt. Nou, dit soort dingen, dat moet jou gewoon lukken als je in ieder geval mijn tips volgt, hoe je dat allemaal kunt doen. Hey, laat me even weten of jij dit soort problemen ook wel eens hebt gehad. Laat het even weten hieronder in de reacties, want ik geloof dat er heel veel mensen zijn die dit soort dingen hebben meegemaakt. Als je nou een hele mooie strakke lijn wil krijgen tussen een plafond en een muur, dan geef ik je daar eigenlijk nog hele andere handige tips in de video die je hiernaast ziet. Ga die video bekijken, want daarin zul je gaan leren hoe je dat voor elkaar krijgt om die lijnen tussen een plafond en een muur mooi strak te krijgen. Geef ik je een paar handige tips daarin. Laat ik het zien in de praktijk en dat gaat jou ook zeker lukken. Abonneer nog snel op mijn kanaal, doe even een duimpje omhoog en ik zie je in de video hiernaast. Adios.